Het station van Ljouwert is van een beetje urenlang ontdrongen geweest vanwege een jerrycan in een treinstel. Die waard voen in een lege Arriva-trein uit de richting van Snits. Een 68-jarige man uit Starum is door de politie aangehouden. En bij het station in Ljouwert is verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja Gerrit, wat zit er nou correct in die jerrycan? Ja, dat weten we tot op dit moment nog altijd net. Er zit een vloeistof in, maar wat voor soorten vloeistof, dat weten we net. Het schijnt dat de jerrycan vast zit in de trein. En dat weer natuurlijk alle reden, dit soort onduidelijkheden voor de politie, om de hele zaak hier te ontrommen en het zeker voor het onzekere te nemen. Roen Alven komt er een melding binnen van een vertocht pakketje. De politie zet in eerst een 2 perrons aan. Later wordt het Voslijn stationsgebied ontrommen. Ze waren er heel snel bij, ja, echt heel snel. Ja, lijkt wel heftig. Ik weet niet. Als het maar veilig is, dat is het belangrijkste. Later op de middag komt de explosieve oprommingsdienst erbij. Het gaat om een sherrycan met onbekende inhoud die in een rechtpoeder zit. De poeder is versboen in de trein uit de richting van Snits naar Ljouwert. Een 68-jarige Staremer is oppakt op verdenking van belutsenheid. Nee, rond 4 uur wordt het station weer vrijjoen. Nou is er dus een man van 68 uit Starum aangehouden. Is het duidelijk wat het motief van deze verdachte is? Nee, helaas net. De politie weet dat ik nou net. Het is nog de vraag wat er een motief is en wat dan het motief is. Dus daar taasten we op dit moment, wij in ieder geval nog hoe in Tjuster. Dus dat moeten we afwachten de komende tijd. Wat wel opvoel is dat er een ogriezelijke snelle reactie kwam. En dat de zaak hier heel gauw afzet werd. En die man die is vrij gauw arresteerd hier op het station. En die is mijn naam. En verder onderzoek moet uitwijzen wat nou eigenlijk een eventuele verband is met deze jerrycan. Ja, nou zeggen we het in het filmpje. Het stationsgebied wie urenlang afzetten. Nou binnen daar weer mensen op het station. Maar hoe groot wie de impact duurt de hele dag in Ljouwert? Ja, grut natuurlijk, want als de binnenstad van Ljouwert rondom het station heel afzet wordt, dan leidt het treinverkeer stil. Voor het busverkeer wie het natuurlijk heel oors, er wordt een extra bus neerzet. Dat hier een enorme impact, ook op de mensen. Sprake van paniek wie er net. Mensen wie er het algemeen rustig onder. Wol natuurlijk van ja, hoe moet ik nou op mijn plek van bestemming komen? Ik ben zelf een paar keer aansprutsen toch mensen van hoe zit het nou, hoe kan ik nou verder komen? Maar over het algemeen verander het rustig, het weer vooral hinderlijk. Duidelijk. Verslagjouwer Gerrit de Boer daar bij het station tegen tank. Ja, en voor vervierde Arriva wie het ek een hectische dag, al waren de NEET-protocols al heel gauw in werking gesteld. Het treinverkeer in Nieuw-Friesland was stilijn. Op stations door de provincie heen binnen meeste stranden. Maar er kwam ook gauw vervangend busverkeer om mensen op haar bestemming te brengen. Wij hebben dan een vast protocol, daar wordt iedereen informeerd. Geven wij in een veiligheidsteam. En van u daar informeert natuurlijk ik de rest van de collega's. Op lijst van de hulpdiensten wordt bijvoorbeeld dan ik een part van een busstation uitzetten. Treinverkeer van en naar Ljouwert weer net mogelijk. Dan zetten wij natuurlijk zo gauw als mogelijk extra bussen in om mensen bijvoorbeeld op hun werk te krijgen, thuis te brengen naar squallen. Wat dan ik. En bussen hebben wij rieden leren kennen, dus we hier een heel team klaarstaan om alle bussen gewoon rieden te laten. Zo'n kwartier trein is het station weer vrij. Op het stuit rieden alle treinen dus weer.